vond het erg leuk. Ik kom zelf van een iets meer technische achtergrond in Eindhoven. Dus ik vond het sowieso mooi om hier het contrast tussen natuur en techniek te zien. En dat je daar ook echt impact mee kan maken. In de buitenwereld hebben mensen nog wel het idee, dat gebeurt in Wageningen, komt nooit op de markt. En dat is nog wel iets dat ik denk van, dat zou zeker ook met dit, helpt daar wel heel erg bij. Dat mensen echt een idee hebben van, goh, hier gebeurt praktijkgericht onderzoek, waar ook een teler of een machinebouwer in de praktijk iets mee kan en wat van leert. Nou, ik vond het een leuke en inspirerende dag. Ik heb gezien wat de status is van de tomatenoogstrobot. En daar heb ik wel weer wat van geleerd. Ik werk voor een tomatenteler en nu de uitdaging die wij hebben met arbeid, daar moeten we toch op in gaan zetten dat we het gaan automatiseren. Ik denk dat het altijd goed is om te zien wat zijn de nieuwe technologieën, waar zijn de nieuwe ontwikkelingen. En om die ook in de praktijk toegepast te zien worden, ja, dan is dit een uitgelezen kans.